naam is Recon Baas, ik ben 18 jaar, zoon van Edwin Baas. Ik kom Baasport, beste school van Curaçao. Ik train al heel mijn leven kickboksen. En nu al 2 jaar serieus boksen, ik ga profbokser worden. Ik heb voor boksen gekozen omdat ik wil vechten. En ik wil of prof kickbokser worden of profboksen. Maar ik hield meer van boksen, dus ik heb boksen gekozen. Ik nodig iedereen uit om te komen kijken naar de battle of the middleweights. Het wordt gelivestreamd op sport.cw 17 januari.